We staan voorlopig voor met 48%. En SAP is ons is de volgende in de rij met 38%. En de derde in de rij is Clearbio met 14%. Dus dat is nu. Je kunt stemmen als je een LinkedIn-account hebt. En dan het stemknopje opzoeken en op het stemknopje Academisch Ziekenhuis intoetsen. Er kan gestemd worden tot en met 19 mei aanstaande. Als je dus op je laptop of op je telefoon kan je de LinkedIn-app kan je dan aanmaken. En dan vragen ze de reguliere dingen zoals de naam en een paswoord. En hetzelfde is ook als je dus dat op een pc of een laptop doet. Nou, je moet weten dat het niet om het winnen gaat, maar het gaat meer om de erkenning. Zeker in deze tijd waar alle materiaal erg schaars is, we toch proberen met innovatie goede zorg te leveren om patiënten te kunnen helpen. En toevallig is onze nominatie bekend geworden. En het is mooi dat het erkend gaat worden of kan worden door middel van een prijs. Maar in principe zijn we dus elke dag bezig, alle collega's, alle verpleegkundigen. Daar zijn we mee met innovaties bezig. Alleen om een goede patiëntenzorg met schaarse middelen nog te hebben. Dus zorg. Goede zorg te kunnen leveren aan de patiënt. Het zijn stemmen uit Canada, uit Nederland, uit Ierland, uit Amerika zelf. Dus de stemmen ook als we in het buitenland zijn. Nou, het zou mooi zijn als we een erkenning krijgen op deze manier. En daarmee kunnen we aantonen dat wij ook in staat zijn om onderzoek op hoog niveau te leveren. En dat we ook een voorbeeld zijn voor andere ontwikkelingslanden in de regio en ook ver buiten in de hele wereld. Zeg maar. En dat zou al een reden moeten zijn om te stemmen op het Academisch Ziekenhuis.